CSI in Zeeland. Zeeuws project om meer forensisch artsen op te leiden trekt de aandacht. Ik ben positief gestemd. De mensen die nu meedraaien zijn heel gemotiveerd, heel kundig. Dus ik heb er alle vertrouwen in dat dat goed gaat komen. En verder in deze Zeeland nu. Lucas en Julia populair in Zeeland. En allemaal een doggybag mee naar huis. Goedenavond. Het leek eerst alleen een Zeeuws probleem, maar het speelt inmiddels overal in het land. Een groot tekort aan forensisch artsen. Heel Nederland kijkt nu mee met een proef in Zeeland om huisartsen op te leiden tot forensisch arts. Zo'n arts wordt er door de politie bijgeroepen als bijvoorbeeld iemand dood wordt aangetroffen en er duidelijkheid moet komen waaraan hij of zij is overleden. In Zeeland dreigde die zorg in gevaar te komen door een tekort aan forensisch artsen. Tot vorig jaar het idee ontstond om huisartsen om te scholen. Het is vrij uniek. Er zijn natuurlijk wel mensen in opleiding, al wat langer. Maar vaak zijn dat basisartsen die dus op jonge leeftijd voor dit vak kiezen. Maar hier in Zeeland zie je dus nu dat 4 huisartsen die hebben zich een jaar geleden, 1,5 jaar geleden gemeld. Omdat ze hoorden via de media dat het probleem er was. En daar zijn we heel blij mee. Een van die huisartsen is Marjorie Pietersen. Zij ontdekte de forensische geneeskunde pas recent. Ik moet zeggen dat ik er niet zo heel veel mee in aanraking ben gekomen tijdens de opleiding. En dat ik nadat ik langere tijd mijn eigen praktijk heb gehad, dat ik iets anders zocht. Om wat me wel voldoening gaf. En uiteindelijk is dat forensische geneeskunde geworden. En ik denk dat dit een vak is wat heel goed bij mij past. Ja. En ik hou van de combinatie. Ik hou van verschillende dingen naast elkaar doen. Alleen maar huisarts zijn vind ik niet leuk. En alleen maar forensische arts zijn, ja, past misschien wel goed bij mij, maar niet. Ja, ik vind het ook leuk om mensen in de huisartsenpraktijk toch nog een beetje te kunnen ondersteunen. Een forensisch arts is een onmisbare schakel voor het vastleggen van bewijs bij bijvoorbeeld misdrijven en ongelukken. Ook onderzoekt een forensisch arts overlijdens naar bijvoorbeeld valincidenten in verpleeghuizen, controleert hij of zij of een euthanasie volgens de regels is gegaan en verleent hij of zij zorg aan arrestanten. Ik kan daar wel goed tegen. Het klinkt misschien heel vreemd, maar ik heb er meestal niet zo heel veel moeite mee en ik heb een heel stabiel thuisfront. Dus zodra ik thuis kom en ik heb wat naars meegemaakt, kan ik dat ook aan iemand kwijt. En ik heb in de forensische groep leuke collega's, met wie we ook wel dat soort dingen overleggen tijdens een intervisiebijeenkomst. Of ik heb fijne mensen om me heen waar ik dat mee kan bespreken. En ik denk, iemand moet het doen. Iemand moet in die vervelende situaties het werk doen. En dat zijn niet alleen wij als medici, maar dat zijn ook de politie die daar natuurlijk met regelmaat mee in aanraking komt. Dus het is niet altijd makkelijk, maar ja, ik heb er zelf niet heel erg veel problemen mee. Hij is zijn pols gebroken en daarna is er echt een duidelijke knik in het verhaal. Dan moeten we het wel beschouwen als een niet-natuurlijke dood. Het combineren van een opleiding met het huisartsenwerk is wel pittig, zegt Pietersen. Ik werk 2 dagen als huisarts, ik doe vaak ook nog een dienst op de huisartsenpost. En daarnaast werk ik dan woensdag, donderdag, vrijdag als forensische arts in opleiding. Met de diensten die daarbij horen. Dat is niet altijd makkelijk. Opdrachten inleveren naast een gezin en werk en dienst. Ja, dat is echt even een investering. Frenke gaat over een paar maanden met pensioen. Hij laat zijn werk met een gerust hart achter. Ik ben positief gestemd. De mensen die nu meedraaien zijn heel gemotiveerd, heel kundig. Dus ik heb er alle vertrouwen in dat dat goed gaat komen. Pietersen is volgend jaar klaar met haar opleiding. Lucas en Olivia zijn de populairste kindernamen van 2023 in onze provincie. Lucas stoot bij de jongensnamen het traditionelere Johannes van de troon. Johannes is zelfs helemaal uit de Zeeuwse top 10 verdwenen. Nieuwe namen in de Zeeuwse top 10 voor jongens zijn Cornelis, ook een beetje een traditionele naam natuurlijk, en Milan. Bij de meisjes staat dus Olivia inmiddels op de eerste plek, waar dat vorig jaar nog Anna was. In de Zeeuwse top 10 voor meisjesnamen zien we nu ook voor het eerst Julia, Elin, Nora, Evi en Cornelia binnenkomen. Lucas en Olivia zijn dus in Zeeland afgelopen jaar favoriet. Landelijk was dat Noah voor jongetjes en Julia voor meisjes. De Westerschelde-ferry vaart voorlopig met 1 boot tussen Vlissingen en Breskes. De werkzaamheden aan de Prins Willem-Alexander hebben namelijk vertraging opgelopen. En de ferry verwacht dat er eind deze maand weer met 2 boten gevaren kan worden in de middag.
Nou is het zo dat in deze tijd van het jaar er al op grote delen van de dag met 1 boot wordt gevaren. Maar worden dan wel meestal tussen 4 en 6 uur 's middags 2 boten ingezet. En dat zal dus de komende weken niet het geval zijn. Wat in coronatijd begon op Walcheren is uitgegroeid tot een Zeelandbreed evenement. Waar duizenden Zeeuwen door weer en wind naar komen kijken. De Trekker Lichtjestoer. In de zak van Zuid-Beverland rijden er vanavond tientallen verlichte trekkers langs de dorpen. En daarom worden vandaag in Oude Landen nog de puntjes op de i gezet. Want de trekkers moeten natuurlijk zo mooi mogelijk voor de dag komen. Ja, tape en tie-wrap zijn je beste vriend in dit verhaal. Alles wat op het rode zit is getaped. En dan in de wielen, het gaas, alles dat hebben we met tie-wraps gedaan. En het meeste, ja, dat is eigenlijk het voornaamste wat je nodig hebt. Je begint ergens, ja, en dan denk je, oh ja, dit is ook wel leuk. En daar, ja, zo breid je het uit. Ja, het is behoorlijk werk, maar ja, goed, het is het waard. Ja, hoe lang ben je bezig geweest? Ja, misschien wel alles bij elkaar wel 1,5, 2 dagen in totaal. Vanavond rijden er 75 trekkers langs Schravenpolder, Hoedekeskerken, Baarland, Oude Landen, Driewegen, Overzanden, Serenhoek, Heikensand en Nisse. Verwacht wordt dat er een hoop mensen komen kijken. Maar wat maakt die lichtjestocht nou eigenlijk zo populair? Ik denk voor ouderen, maar ook voor de jeugd. Lichtjes zijn dat geeft altijd vrolijkheid en ja, iedereen wordt blij van lichtjes. En, dus ja, en als ze dan ongeveer bij je langskomen, ja, dan ga je toch kijken en de mensen worden enthousiast. Ja, vooral de lichtjes worden de mensen vrolijk van, denk ik. Ik denk dat dat voornamelijk meespeelt. Liefhebbers die vanavond geen tijd hebben, niet getreurd. Morgen zijn de laatste trekkerlichtjestochten in Oost-Zeeuws-Vlaanderen en ook op Noord-Beverland. Zo op het oog was het gezellig vandaag in de Zwaakse Weel bij de nieuwjaarsbijeenkomst van boswachters in Zeeland. Met chocomel en glühwein. Maar er zijn zorgen, want ook boswachters merken dat de maatschappij verhardt en dat mensen agressiever reageren. Bijvoorbeeld hondenbezitters die hun dier los laten lopen terwijl het niet mag. Ik heb het idee dat de mensen steeds brutaler worden en steeds een korter lontje krijgen. Dus ik denk dat het ook belangrijk is dat we elkaar er vooral ook op blijven aanspreken om gewoon normaal te doen. En daarnaast zijn er ook nog de zorgen voor de natuur zelf. Ja, we nodigen de hele omgeving uit om met ons te proosten op het nieuwe jaar. Maar ook vooral om de natuur beterschap te wensen. Omdat ja, de natuur staat er nu helemaal niet zo heel goed voor in Nederland en ook niet in Zeeland. Zelf kon boswachter Paul nog niet aan de glühwein, want hij doet namelijk mee aan Dry January. Heel veel visjes. Wielrenster Sherin van Anrooy hier op archiefbeelden komt dit lopende crossseizoen definitief niet meer in actie. Ze komt dus ook niet in actie op het WK veldrijden volgende maand in Tsjechië. Volgens haar ploeg Baloise Trek Lions gaat de renster uit Capelle zich volledig richten op het herstel van een ribbreuk die ze begin december opliep tijdens een training. Sherin van Anrooy werd vorig jaar in Hogerheide nog wereldkampioen bij de belofte en eindigde toen als derde in het eindklassement van de wereldbeker. Hoe verminder je voedselverspilling? Dat vroegen een paar studenten van de HZ zich af toen ze vanuit hun opleiding een bedrijfje moesten oprichten. De studenten denken nu een klein deeltje van de oplossing te hebben gevonden en alle kleine beetjes helpen bij dit grote probleem. In Nederland wordt jaarlijks 2 miljard kilo eten verspild. In 2030 moet dat de helft minder zijn, wil de Verenigde Naties. Er zijn veel manieren om dat te bereiken. Er zijn allerlei campagnes om bewustwording bij consumenten en bedrijven ook te verhogen. Juist door de motivatie op die manier te vergroten hopen we dat mensen minder voedsel verspillen. Maar je kunt ook denken aan extra informatie op producten als het gaat om hoe kun je producten goed bewaren en wat zijn houdbaarheidsdata bijvoorbeeld. Ook in de horeca wordt nog steeds veel verspild, maar het gaat wel steeds beter. Steeds meer chefs gebruiken het volledige product en werken efficiënter. Nou, er wordt heel veel weggegooid, maar je hebt restaurants die willen graag à la carte aanbieden. En neem bijvoorbeeld de all-you-can-eats, buffetten die staan vol en mensen willen niet aan een leeg buffet komen. Dus die bakken zitten altijd vol, ja, dan blijf je ook met een heleboel zitten. Wij hebben ook bewust gekozen om maar met 1 minuut te werken, dus ik weet van tevoren al precies zoveel gasten komen, er zoveel moet ik maken. Dus in dat opzicht heb ik geen waste. Maar ja, je hebt natuurlijk altijd mensen die hun bordje niet leeg eten. Een andere manier om de voedselverspilling tegen te gaan is de doggy bag. In Amerika een heel bekend fenomeen, maar hier nog niet. Nou, in Nederland is er nog best wel een heel erg hoge sociale drempel. Heel veel mensen geven aan dat ze eten wel mee willen nemen in onderzoeken, maar zeggen dat ze het moeilijk vinden om dit te vragen of ze durven dit niet goed. Het bedrijf Wrap It Up wil daar iets aan doen. De studenten van de HZ hebben een manier bedacht om de drempel een stuk te verlagen.
Nou, dit is dus onze placemat. Hierop staat wat ons product is en hoe het in zijn werk gaat en wat korte spelletjes. En als je dan gegeten hebt en je wilt je overgebleven eten graag meenemen, hebben we onze Wrap It Up knijper. Die knijp je gewoon aan je bord en dan komt het vanuit de keuken weer terug in een van onze foodiebags. Een doggybag kan zeker helpen om voedselverspilling te verminderen. Heel direct natuurlijk. Het voedsel was anders in de prullenbak terechtgekomen. Maar ook indirect, want het kan bijdragen aan de bewustwording dat je restjes op een volgende dag nog zeker ook prima kunt opeten. De 5 studenten van de HZ moesten voor een schoolopdracht een bedrijfje oprichten. Maar het grote doel dat wij hebben is wel voor voedselverspilling tegengaan. Natuurlijk komt er ook wel bij dat wij wel aandeelhouders hebben en daardoor dus wel geld willen verdienen ermee. Maar het grote doel is wel voedselverspilling tegengaan en dan vooral in Zeeland. Er zijn al een aantal bedrijven in Zeeland die bij ons aangesloten zijn en die staan ook bij ons op de website. En we gaan nog heel Zeeland langs eigenlijk en we willen het misschien ook nog wel verderop in het land gaan kijken of dat er de animo is voor ons product. Het studentenbedrijf blijft in ieder geval tot eind januari bestaan. De buien van vanochtend maakten plaats voor opklaringen vanmiddag met zelfs enkele regenbogen. En gaandeweg de middag werd het zelfs ook nog best zonnig. Die zon die gaan we morgen maar weinig zien. Opnieuw buien dan. Dit weekend wordt het wel droger, maar ook wel kouder. Met overdag zo'n 3 graden en ook lichte nachtvorst daarna. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne donderdagavond en graag tot morgen.